Bart van den Dries, 8 jaar werkzaam bij CZAV. Ik sta bij een perceel Winterherfst dat gedorsen wordt van Pieter Kools te Sluis. Winterherfst wordt de laatste paar jaar meer geteeld in West-Zuid-Vlaanderen. Het heeft een paar voordelen voor de akkerbouwers hier. Je praat eerst over oogspreiding, een stukje vervroeging. Dat geeft de teler de gelegenheid om op een geschikt moment groenmester te zijn in verband met de vergroeningseisen. Het vindt voornamelijk zijn weg naar de veevoerindustrie ten lande. Het gaat ook met name om het volume. Dus het gaat om de prijs en de hoeveelheid. En het is de bedoeling dat je natuurlijk zoveel mogelijk dorst van een hectare. Nu zien we wel, jammer genoeg, vanwege toch wel het extreme weer, dat de opbrengsten wel wat minder zijn, jammer genoeg. Dus ik ben benieuwd wat de heer Pieter Kools hiervan gaat dorsen.